De FNP heeft een kneppelvreed 2.0 actie houden bij de rechtbank in Ljouwert. Er waren kneppels uitdeeld en ik praat met de actievierders met medewerkers van de rechtbank vanwege de mogelijke verhuizing naar Greens. De partij wil natuurlijk maken dat de FNP de acties van het personeel voor het behoud van de rechtbank in Ljouwert stiepet. Studenten van de Ljouwerter Hogeschool Stenden en NHL binnen min te spreken hoe de kwaliteit van haar opleiding. Dat blikken uit de Nationale Studenten-enquête van Elsevier. Zij scoren 9 van de 20 opleidings van Stenden en onvoldoende. Bij de NHL gaat het om 14 van de 50 opleidings. Ik Hogeschool van Hallarenstein scoort min. Natuurgebied Bandpolder bij de Lauwersmaar werd weer in oude steert weer ombracht. Natuurmonumenten wil mij het herstel van onderhouden oude greppels het gebied weer viertermaatje. Maar een nieuwe wetterwiemoenen kan invloed uitoefenen worden op het groenwetterpeil om de polder gadelijk te maken van graaide vogels. Het project kost het goed €100.000. Bij de Tjerk-Hiddersloes in Haas is er een auto in het wetter rekken. De bestuurder botste bij de sloes op een bestelwijn, skeert er nog het hekwerk in en kwam in het wetter te lonen. Hij kon zelfs uit de auto komen, hij rekken net verwoenen. De auto is toch een grote kraan uit het wetter hellen. Joen en vannacht kleert het op. Het is rustig waar en de temperatuur lijkt om het 10 graden in. Mooi naaisimmerwaar, maar geregeld zinnen. Het wordt dan zo'n 20 graden.